Julian Huibrechts uit Scheveningen. Het gerucht gaat al een tijdje op internet en ik wilde gewoon even checken of er iets van waarheid in zit. Klopt het dat u soms meerdere afleveringen op één dag opneemt, zodat u de dag erop lekker in bed kunt blijven? Dit zou jammer zijn. Nou, op internet staat een hoop onzin en ook dit is weer onzin. Iedere dag nemen we hier op de redactie van Voetbal International een uitzending op. In het verleden, toen ik samen wat met Wilfred deed, toen deden we er vaak twee op een dag, omdat Wilfred niet altijd tijd had om naar Gouda te komen. Maar sinds Wilfred niet meer meedoet, wat we allemaal erg prettig vinden, dat is een grapje hoor, doe ik het gewoon iedere dag. Jeroen van der Zee uit Hilversum. U vertelt vaak over het enorme financiële verschil van Nederlandse clubs en die uit het buitenland. Maar kunt u ook uitleggen waarom dit verschil zo immens is? Nederland is toch geen arm land, dus waarom doen wij financieel voor spek en bonen mee? TV-rechten. Het heeft allemaal met tv-rechten te maken. Nederland krijgt een verhouding erg weinig geld uit tv-rechten. Sponsoring. Er zijn in Nederland weinig multinationals die hun vermogen in een club steken. En Nederland kent geen rijke investeerders, want de mensen met heel veel geld, die nemen een Europese topclub, die heeft veel meer uitstraling, dan kunnen ze zich profileren. En die komen niet bij een Nederlandse club in de internationaal gezien onbeduidende eredivisie.